Surfrace. En de winnaar krijgt een fantastische trofee. Op jullie plaatsen, klaar? Wow, de wind trekt aan. Misschien een beetje te veel. Kijk uit! Oh, te gek! Kijk, dit lijkt er meer op! Hou vast, Chocoletta. Oh. Opzij! Yeah! Haha! Die vreemde superharde wind kwam zomaar opzetten. Wat gebeurt daar toch allemaal? Hey! Wow, we moeten ze helpen. Geen wind is te hard, geen pup is te klein. Zuma, wat ben ik blij jou te zien. Hoi, Katie. Ik kom je weer onduizelig maken. Woef, woef, boei. Phew. Bedankt, Zuma. Paw Patrol, jullie zijn er. Hoi, burgemeester Goodway. We komen u helpen. Hou vast, burgemeester Goodway. Ryder, Rocky, bedankt voor het redden van mij en mijn kleine Chicky Wicky. Moet je zien, ik ben een ducksurfer. Cool. Rustig. Rustig. Nu. Wat? Ah! Wow! Oh, nee. Wow! Hebbes. Te gek! Supergoed gedaan, Sky. Dit is de meest wonderlijke wind die ooit heeft gewaaid. Ik vraag me af waar het vandaan komt. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Goed dat jullie er zijn. Burgemeester Goodway, Chocoletta, de Turbots en Danny De Sturval Danny X. zitten hoog in de bergen diep in de problemen. Sky, jij moet de ultieme kopter besturen. En jij stuurt de pups op deze missie aan. Ja. Deze ultieme pup gaat vliegen. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Rocky, gebruik je grijper om Danny te bevrijden. Rubble, parachuteer naar de Turbots en wacht daar op de kabel. Toffe parachute. Grijper. Ja! Hoi jongens. En op naar de ultieme kopter. Woehoe! Dit is zo extreem! Hoera! Oh nee, mijn boot gaat vallen. Sky, de boot van burgemeester Goodway beweegt. Marshall, Zoek, jullie moeten de burgemeester op het platform tillen. Ik glij weg. Boy. Ik heb hem. Mooi werk, pups. Oh, wat een mooie foto's. En wat een geweldig uitzicht. Dankzij Sky en de pups. Als je omlaag valt terwijl je omhoog wil, blaf dan om hulp. Ryder, ik ben blij dat je er bent. De geitjes zijn nergens te bekennen. Wij vinden ze en dat hek gaan we ook repareren. Toch, Rocky? Ja, woe, woe. Schroevendraaier. Het hok is klaar voor de geitje. Kom mee. Hallo, burgemeester. Wat is er? De babygeitjes van Yumi knabbelen aan mijn strandhanddoek. We komen eraan. Pups, de geiten zijn op het strand en we moeten ze verzamelen. Doe ik. Kom dan, geitje. Ik heb ze op het vlot. Mooi. Maar waar gaat het vlot heen? Huh? De zee is naar het vlot gekomen. Maar dat komt nu niet zo goed uit. Burgemeester Goodway zei dat mijn geitjes hier zijn. Waar zijn ze? Ze zijn even gaan zeilen. Zuma, we hebben je hulp nodig. Ik duik erin. Ik kom eraan, geitenmaatjes. Oh nee. Ryder, ze hebben het vlot kapot gebeten.
en ze drijven uit elkaar. Wat moet ik doen? We moeten ervoor zorgen dat ze weer bij elkaar komen. Oh, rennende geit. Zoals mijn yogales. Ren, mijn geitjes, ren. Lekker bezig, geitjes. Ga zo door. Ik doe jullie naar het strand. Oh, mijn liefjes. Bedankt, Paw Patrol. Geen probleem. Als je yogageiten weer gaan rennen, belaf dan om hulp. De enige plek waar deze geitjes naartoe rennen is naar bed. Beschermridders, klaar voor actie, Ryder, sir. Claw en zijn draak vliegen op dit moment hierheen. Dus wij moeten ervoor zorgen dat ze niet binnenkomen. Maar Ryder, hoe houden wij een vliegende vuurspuwende draak tegen? Met jullie nieuwe beschermriddervoertuigen. Wow! Cool. Dus voor deze missie wil ik Marshall. Jij kunt met je waterlans de branden blussen die de draak veroorzaakt. Deze ridder staat te vlammen om te helpen. Oké, beschermridders is niets te dol. Goed, smelt een gat in de ophaalbrug en bestorm het kasteel. Wat? Je moet stoppen met dat water, Sir Spetter. Echt niet, en het is Sir Marshall en ik ben een beschermridder. Sparks, de lucht in! Hey, ga van mijn draak af! Ik ga niet weg voordat ik de drakentand heb. Sparks, ondersteboven! Chase, nu! Ruff, drakennet. Wow! Ik ben oké. Maar de betoverde drakentand is kapot. Marshall, dat is goed. Nu heeft Claw de draak niet onder controle. Kijk! Sparks, wacht! In de naam van Blaffenburgt dank ik jullie allen voor de dappere redding. Wanneer u weer last heeft van een vurige draak, belaf dan om hulp. Ryder, we zijn blij om je te zien. Ja, wat is de verrassing? Rex, Hallo allemaal, ik ben Rex. Hoi Rex! Leuk je te ontmoeten. Welkom in Avonturenbaai. Dit zijn de leukste pups die ik ooit heb ontmoet. Eigenlijk de enige pups die ik heb ontmoet. Je kent niet één andere pup? Nee, waar ik vandaan kom ben ik de enige. Waar is dat? dat is het andere deel van mijn verrassing. Gaan we weg met de Paw Patroller? Nee, hiermee. Fantastisch! Oké, pups, stap maar in. Wauw! Fantastisch! Supermooi! Wow, wat is dat? Dinosaurussen? Fantastisch! Welkom op de Dinogronden! Dat zijn Triceratops. En dat zijn de Velociraptors. Die zijn zo vet. Oh, dat zijn de Pterodactylussen. Ze lijken op vogels, maar wist je dat er vliegende dino's bestaan? Nee, maar nu dus wel. Kom, ik laat jullie de rest zien. Dit is mijn huis. Oh. Wauw, wat stoer! Ik woon hier bij Taylor en Dr. Turbot. Zij is de beste dinodierenarts ter wereld. Dit is echt zo'n geweldige plek. Ja, kunnen we een rondrit doen met de Dino Patroller? Hé, dat is een goede naam voor de bus. Naar de Dino Patroller. Het is al best wel donker. Ik moet de lamp aanzetten. Wat zou die nog meer kunnen doen? Dit is echt heel extreem! Misschien kan ik het licht op ze richten als een volgspot. Yes! Nu moet het licht nog op zijn allerfelst. En dan is het licht genoeg voor de meest extreem geweldige luisterstunt van de eeuw!
Dat grote schip kan nu het eiland niet zien. Oh nee, hij zit op slot en de sleutel ligt nog binnen. Ik moet snel de Paw Patrol bellen. De deur zit op slot. Chase, pak je muurlopers en klim naar boven en kijk of je door het raam naar binnen kunt. Ruff, muurlopers! Ik zou daar extreme stunts mee kunnen doen. Zuma, hoe ver ben je? Het is hier super donker. Ik geloof dat de kapitein me niet hoort en ook niet ziet. Bewaar afstand, Zuma. Komt goed, Ryder. En ik blijf de kapitein gewoon roepen. Ik ben er, Ryder. Ik laat je erin. De lamp is doorgebrand. Er moet een nieuwe in. Een nieuwe lamp komt eraan. We moeten opschieten. Het vrachtschip komt recht op ons af. Ryder, het schip rijdt op. Ja! Hallo, graaf. Hoe gaat het in Blaffenburg? Er is een schild gestolen. Een schild met een kaart naar de ketel der dutjes. De ketel der... Dutjes? Het is een magische pot, gevuld met de mist die mensen laat slapen. Oké, we komen eraan. Iedereen in de stad lijkt te slapen. De prinses en de graaf slapen ook al. We kunnen niet door de stad. Als we die nevel inlopen, dan vallen wij ook in slaap. Ryder, de ketel staat op een dak bij Big Benji, naast de klokkentoren. Marshall, Rocky, probeer de mist te stoppen. Doen we. Daar gaan we. Hadden we nou maar een wekker die iedereen wakker maakt? Rubble, maar dat is een goed idee. Chase, ga naar de top van de klokkentoren. Dan kan Big Benji door je drakenmegafoon luiden. Dat wordt de meest luide wekker ter wereld. Maar hoe gaat hij slaan? De wijzers staan niet in de buurt van de 12. We gebruiken de magneet om de metalen wijzers naar 12 uur te trekken. Maar hoe krijgen we de magneet helemaal naar boven? Dat doe jij met de katapult. Ruff, drakenmegafoon. In positie, Ryder. Katapult! Schiet! Dank je, Sir Ryder. Bedankt, beschermridders. Wederom is Blaffenburg weer gered. En nu allemaal juichen voor de Reddingskattenclub. Wanneer je ons nodig hebt, dan sis je om hulp. Die kattenclub. In de avonturenbaai is hulp altijd welkom. Maak je niet druk, Chase. De Paw Patrol blijft altijd nummer 1 in het hart van de stad. Ha, maar niet als mijn knappe katjes de show blijven stelen. Bedankt, Ryder. Vreemd genoeg valt er allemaal eten op mijn terras. Ryder, er staat een kitten op het dak eten te gooien. Dat is zeker weten geen kitten. Oh, Ik wist het. Burgemeester Hamdinger, u heeft al die nepreddingen gepland. Of niet soms? katjes, kom mee. Tada! Weg, weg! Oh, ik kan niks zien. Oh, stoute zeemeeuwen. Burgemeester Hamdinger, bent u gewond? Help me, katjes. Ik sis toch op jullie hulp. Ik denk dat ze even niet beschikbaar zijn. Sky, we hebben je reddingsharnas nodig. Ik kom eraan. Bedankt, Paw Patrol, voor het redden van mij en mijn kattenclub. Graag gedaan, burgemeester Hamdinger. Wanneer je ons nodig hebt, dan sis je om hulp. En als dat dan niet werkt,
dan blaf je om hulp. Grappig. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder meneer? Goed om te horen, pups. Er zijn problemen in de tunnels. Durvel Danny X heeft geen controle over zijn raket en Wielen kan niet meer stoppen. Wielen? Wie is dat? Juf Marjorie, dat was haar bijnaam toen ze rollerderby kampioen was. Dus voor deze missie wil ik Spion Chase. Pion Chase zit er bovenop. En dan wil ik nog Marshall. Ik ga vlammen! Oké, Paw Patrol is niets te dol. Ik ben blij dat jullie er zijn. We hebben Danny en juf Marjorie niet meer gezien sinds ze hierin gingen. Chase, zoek die op holgeslagen skaters. Komt goed, Ryder. Drone! We gaan te snel! Ik kan niet stoppen! Hou vol en geef me mijn trui terug. Kledingstuk, activeer! Daar komen ze! Marshall, Chase, hou ze tegen. Lekker! Roep, roep. Waterkanon! Flopsie, flopsie! Net! Oh, dus daar zat het knopje. Fijn. Bedankt, Paw Patrol. Dat was echt extreem. Maar iets wat ik nooit meer ga doen. Graag gedaan, Danny. Wanneer we je raket moeten stoppen, belaf dan om hulp. Hallo, Boerel. Ben je blij met je belangrijke ochtend? Net nog wel, maar dat was voordat iets of iemand mijn regenboogaardappel had gestolen en mijn tuin had geruïneerd. Wat vreselijk. Die kerel van dat bijzondere groenteboek kan hier ieder moment... Oh, Wat is er? hij is vroeg. Maar dat dit een alleraardigste aardappeldag wordt. Geen zorgen, wij kunnen dit oplossen. Geen aardappel is te vermist, geen pup is te klein. Het is een bende, maar dat geeft niet. Ik ga aanwijzingen zoeken. Dit voelt heel stevig, Rubble. Je kunt het gat opvullen. Chase, heb jij al iets? Misschien. Kijk hier maar. Ik heb een pootafdruk gevonden. Gebruik je drone om uit te zoeken bij wie ze wel horen. Misschien heeft diegene de aardappel. Ruff! Drone! Volg die drone! Ze hebben zoveel lol. Hoe krijgen we die aardappel terug? We leiden ze af. Pak je werper en schiet wat echte stuiterballen. Ruff! Werper! Het is gelukt! Dan gaan we nu naar de boerderij. Nog een regenboogaardappelfan. Juist. Je begint een publiek te krijgen dat graag je speciale groenten wil zien. Dus waar is die aardappel? Nou, om eerlijk te zijn is hij... hier. No. Ik verklaar bij deze dat de regenboogaardappel van boer L een van de groentewonderen van de wereld is. Fantastisch! Kijk de hele aflevering van Paw Patrol op Nickelodeon. Er is een noodgeval in Blaffenburg, pups. De dieren lopen door heel het kasteel. Dus moeten we ze bedwingen voordat iemand gevaar loopt. Zoals de graaf die aan een waterspuwer hangt. Oh, nee toch? Dus voor deze missie wil ik Sky Deze pup gaat vliegen! en Chase. Chase zit er bovenop. Mission Ball is niets te dol. Paw Patrol! Hulp nodig? Ja, dank je. Graag gedaan! Ruff! Laserhack! Dat is een braaf nijlpaard. Volg mij nu maar. Huh? Chase, Marshall komt jouw kant op met 2 dierenvrienden. Marshall, kom hierheen. Naar de geheime doorgang. Dat was de laatste.
Maar hoe zijn al die dieren eigenlijk het kasteel ingekomen? Helaas vermoed ik dat Sweetie hierachter zit. Haha! Oh, ze heeft de kroon! En die blijft van mij, Busby. Niet die kant op! Ze is aan het zinken. Zuma, kijk onder water. Duikuitrusting. Ryder, ze zakt weg in de modder. We moeten haar snel omhoog trekken. Chase, gooi je opblaasbare landingsbed. Nog 3, 2, 1, nu! Te gek! Goed gedaan, jongens! Hij is van mij, van mij! Woestijn, zee, zeerovers gaan mee. We zoeken naar een schatkist, die vind ik met de list. De schatzoeker vaart daar, waarheen de zee met hem vaart. Yo-ho! Ryder, goed je te zien. De kinderen zijn nergens te vinden. Wij vinden ze wel. Deze windzak wijst welke kant de wind op waait. En als we de richting van de wind weten, kan Zuma met zijn zeilervaring de kinderen terugvinden. Tijd om de zeilen te hijsen. Wow! Oh, we zijn gestrand. Oh nee, het zeil! We moeten hem vastpakken en snel. Hou jij hier maar vast een maatje, Garletta. Oh, hoe komen we hier weg? Geen idee. Ryder, daar ligt het scheepswrak. En de bemanning. Wow, hoe zijn ze daar gekomen? En hoe krijgen we ze weer omlaag? Oké, Julia, jij eerst. Ik ook, Chicoletta. Ik krijg ook kippenvel, maar het komt goed. Ryder, het waait steeds harder, waardoor de rots begint te wiebelen. Ik zie het, Sky. Ga maar een stukje achteruit. Ruff, kabelbaan. Maatjes, klaar voor een zeebonkende rit? Chicoletta wil wel. En ik ook. Ryder, bedankt dat je iedereen veilig terug hebt gebracht. Als je landpiraten verzeild raken in een zanderige zee, dan je om hulp. Paw Patrol is klaar voor actie, Ryder, meneer. Politiestel. Zoals bekend waren de koninklijke katjes op weg naar Avonturenbaai. Waren? Wat bedoel je, Ryder? Ze zijn weg. We gaan alle pups nodig hebben om dit op te lossen. Chase, jij bent de politiepup, dus ik wil dat jij deze opdracht leidt. Begrepen. Chase leidt deze ultieme reddingsrace. Goed, ik wil dat jullie de nieuwe leden van onze Kitten Catastrofeclub een warm welkom geven. Waarom rijden we niet sneller? Oh, kom op, katjes. Er is geen tijd voor een dutje. En jullie hoogheden scheppen dus. Stop deze trein, burgemeester Hamdinger. Goed, ik doe het wel zelf. Burgemeester Hamdinger stopt niet. Ik heb een idee. Rocky, Sky, jullie moeten zo snel als je kan naar de voet van de heuvel gaan. Dan, Sky, gooi jij de spijkerband uit je kopter. Rocky, jij legt hem dan over de weg. Daar gaan we! De trein komt eraan! Van mij, zeg ik. Helemaal van mij. En waar is onze visite? Elizabeth, Henry! Welkom in ons vredige stadje. En nogmaals bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. Wanneer je ons nodig hebt. Blaf dan om hulp. Megapups, klaar voor mega-actie, Ryder, meneer. Goed dat jullie er zijn, pups. Blijkbaar heeft burgemeester Hamdinger een horde superklonen van zichzelf gemaakt.
Dat is een hele bende humdingers. De klonen hebben Katie's puppysalon opgetild terwijl zij en Kelly nog binnen zijn. Mega Chase! Jij moet met je supersnelheid de humdingerhorde inhalen en tegenhouden. En Mega Rubble! Jij moet met je superspierkracht de salon weer terugzetten. Mega Pups is niets te dol! Dat zijn allemaal stukjes van het verdwenen gebouw. Chase, volg het spoor en haal ze in. Kijk me gaan. Als je kan. Blijf waar u bent, burgemeester Hamdinger. En zet die dierensalon neer. Oh, dat is stijl! Oh nee, Oepsie, wegwezen hier! Katie, ben je in orde? wow! We hebben meer megapupkracht nodig. Marshall, je bent nodig bij de kloof. Ik ben klaar voor een roodgloeiende redding. Ik ben een rider. Mooi. Megapups, het is tijd om op te laden. Doe me! Oh ja! Backpower! Marshall, ik wil een opgeladen supersprong om Katie en Kelly te bevrijden. Snel! Doe ik! Marshall, ik hou jullie hier weg. Hou goed vast. Dank je. Uh-oh! Chase, gebruik je supersonische blaf om de salon los te blazen. Vang hem, Rubble! Bedankt voor alles, Ryder. Graag gedaan. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Goed jullie te zien, pups. De bal van burgemeester Hamdinger botst tegen allemaal dingen aan en verpest zo het Meloen Festival. Dus voor deze missie wil ik... Chase, jij moet de bal vangen met je net, zodat hij nergens meer tegenaan kan botsen. En Rocky, jij moet met je gereedschap alles maken dat al kapot is. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Snel, Chase, je net. Ja, gelukt! Ja! Oh, waag het niet, jij. Blijf uit de buurt van mijn echte meloen. Hou vol, burgemeester Goodway, wij gaan u redden. En ik weet welke pup dat kan doen. Ik ben hier zo. Ik bedoel dus hier. Ah, net gemist. Die bal stuitert als een malle. Als we hem kunnen stoppen, kan Sky de burgemeester redden. Oh, wacht eens. Rocky, je moet eerst je recyclewagen halen. We hebben die oude trampoline nodig. Hebbes, we gaan hem voor iets anders gebruiken. Maar nu is het de grootste basketbalring. Niet zo groot dat de nepmeloen er helemaal doorheen gaat, maar groot genoeg om te vangen. Kom mee! Dit moet goed zijn. En net op tijd. Chase, pak je werper. Nu, Sky. Oh, bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. Als je niet lekker stuitert, blaf dan om hulp. Mini Patrol, er komt slecht weer aan en dat verpest onze tekening. Onze missie is zorgen dat hij droog blijft. Mini Patrol is niets te dol. Oké, blijf staan en let op de tekening. Wow! Oh nee, de wind blaast de Mini Patrol weg. Oh nee! Stop! Oh non, ik bel snel de Paw Patrol. Wat goed dat jullie hier zijn. Marshall? Laat hem omhoog. Niks aan de hand. Ryder, ik denk niet dat Kelly het nog lang kan volhouden. Chase, werp je net. Net. Goed gemikt. Julia, Julius, doe hun parapluutjes af, zodat ze niet nog een keer wegwaaien. Huh? Hoor ik die struik nou kakelen? Dat was de struik niet.
Het is Chicaletta! Mooi. Heel goed, jongens. Alex, tijd om naar binnen te gaan. Oh, iedereen is veilig. Maar de regen gaat wel alles wegspoelen. Het was een goed idee om het te bedekken met een mini-patrol, Alex. Het is nog steeds een goed idee. Ons kunstwerk is gered. Als de regen je perfecte dag lijkt te verpesten, belaf dan om hulp. Vlieg de wereld rond in mijn luchtballon. Want reizen en ontdekken, dat draai ik mijn hand niet voor om. Waarheen ik ook ga, is waar ik ben. Leven is een cadeau. De Tour en de Travis. Reis mee met de Tour en de Travis Show. Wow! Een zeemeeuw. En dan noem ik je voortaan... Zekaletta. Zekaletta, daar is het. De Noordpool. Maar zonder sneeuw? Hoi, Tracker. Wat is er? Kijk! Wat een winterwonderland! Dat is Chicaletta. En Travis. Yes, en hij denkt dat hij op de Noordpool is? We komen eraan. Robohond, vlieg naar de jungle. Hallo, Ryder! Hij is daarboven. Hou vol, Travis. Wij helpen je wel. Ryder, wat doe jij nou weer helemaal hier op de ijskoude Noordpool? Chase, jij moet je net lanceren om Travis en Chicaletta in op te vangen. We gaan je uit de boom halen, Travis. We moeten snel zijn, kijk! Dit avontuur blijft maar geweldiger en geweldiger worden. Chase, lanceer je net. Ruff, net! Wowie! Waar is de spin die dit web heeft gemaakt? Die is vast gigantisch. Nou, dat was mijn bijzondere bezoek aan de Noordpool. Helaas heb ik afscheid moeten nemen van mijn trouwe metgezellin, Zekaletta. Maar ik heb een nieuwe. Waarheen, Mendiretta? Zeepatrol, klaar voor actie, kapitein Ryder, meneer. Burgemeester Humdinger heeft een paar waterloopschoenen en hij is op weg naar Schildpad-eiland. Maar voor de kust liggen scherpe rotsen. Het is gevaarlijk. Dus voor deze missie wil ik Rubble. Jij kunt met je voertuig de rotsen verplaatsen, zodat we erdoor kunnen. Rubble is aan de rol! Oké, Zeepatrol is niets te dol. Daar is het! Land in zicht! Oh, gaat dit ding uit? Oh, laat toch maar. Ik moet een eiland innemen. Hierbij benoem ik dit eiland tot Sompig Boerengatland. Kom hier, jij krabbende vlaggendief. Oh! Een kuil op mijn eiland? Huh? Maar dat heb ik niet goedgekeurd. Ik zal alles ook weer terugzetten als we weggaan, Ryder. Goed bedacht, Rubble. De schildpadhabitat mag niet veranderen. Goed, waar is burgemeester Humdinger? Daarheen! Kom mee, pups! Dit is een kuil waar schildpadden eieren in leggen. Oh, de moederschildpad gaat het niet leuk vinden dat burgemeester Humdinger daar zit. Rubble, ga je kraan halen. Ga ik doen! Hou vol, burgemeester. We halen u daar weg. Vlug, burgemeester. Oh nee, die lopende berg houdt niet van burgemeesters. Haal me hier snel weg. Bedankt dat jullie mij hebben gered, Paw Patrol. Bij zo'n schildpad in de buurt zijn is best wel spannend. Geen probleem, burgemeester. Wanneer je in de put zit, belaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer. Tracker volgde een geluid vanuit de jungle en is toen verdwenen. We moeten Tracker opsporen? Dat klopt. Dus voor deze missie wil ik Chase. Chase zit er bovenop. En Sky. Deze pup gaat vliegen! Oké, Paw Patrol is niets te dol. Dit
lijkt me een goed moment om je drone te gaan gebruiken. Ruff, drone! Apen met reuzenvoeten? Grote hagen. Misschien heeft hij Tracker gezien. Sky, kijk of je die aap ziet vanuit je helikopter. Wacht, Ryder, ik zie ze. Grote harige gaat er vandoor met Tracker. Oké, kan je dichterbij komen met je drone? Oei, oei, oei. Harnas! Thank you, Sky. Wat is er met grote harige? Ik geloof dat ik hem met iets moest gaan helpen. Er is iemand in nood. Die kant op. Oh, er is nog een grote aap. Die zit vast in die put bij de ruïne. Daarom had grote harige je meegenomen. Je moest helpen om kleine harige te redden. Geen zorgen, my friend. We krijgen je hier heus wel uit. Wacht maar. Rocky, breng wat gebruikte planken van Carlos zijn boomhut. Weggooien? Tuurlijk niet. Klaar. Ja, laat hem maar zakken. Beetje te zwaar. Wanneer je ons nodig hebt, dan... Jan help! We hebben een groot noodgevalteam. Opa siroop is op. Dus we moeten naar de siroopboom toe om meer te halen. Mini Patrol is niets te dol. De siroopboom. Gevonden. En dan draai ik aan dit dingetje en... Wow, we hebben siroop. Gaat wel super langzaam. Misschien kan hij wat sneller. Oeps. Alex! Hey opa, ik haal nieuwe siroop voor je. Heel veel. Oh nee, ik krijg dat ding er niet meer op. Oh, die siroop is zo plakkerig. Oh. Wacht maar. Opgelost. De stroom is gestopt. Nou ja, een beetje. Maak je geen zorgen. De mini-patrol staat voor je klaar. Misschien hebben we iets meer hulp nodig. Kun je bij mijn telefoon komen? Jee, de Paw Patrol is aangekomen. Waterkanon. Dat is koud, zeg. Maar een stuk minder plakkerig. Dank je, Marshall. Kom mee, opa. Wacht, Alex! Sorry. Dat geeft niet. We hebben die kraan zo gemaakt. Ja toch, Rocky? Zeker weten, Ryder. Grijp er. Oké, Alex. Haal je vinger weg op 3. 1, 2, 3. Het is gemaakt. De pannenkoeken zijn heerlijk. Ik kan alleen geen hap meer op. Weet je, als de Paw Patrol er niet was geweest, zouden Alex en ik nog steeds in het bos zitten. Ja, dank je, Ryder. Als je nog een keertje in de knoei zit, belaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Goed om te horen, pups. Kapitein Turbot gedraagt zich een beetje vreemd. Hij vliegt door de stad op Durfel Danny's rocketboard. Dus voor deze missie wil ik... Chase. Met behulp van je wagen kun je de kapitein tegenhouden voordat hij iemand verwondt. Of zichzelf. Chase zit er bovenop. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Chase, jij moet op zoek naar... Kapitein Turbot? Ryder, ik stapte 1 seconde van mijn bord af. En kapitein Turbot ging ermee vandoor. Dit is best extreem vaag. Geen zorgen, ik haal je boord terug, Durval Danny. Het is Durval Danny X! Kapitein Turbot, kijk uit! Pas op, kapitein! U gaat vallen! Volgens mij kan hij ons niet goed zien of horen. Chase, roep naar hem zo hard als je kan. Volume omhoog. Ruff, megafoon. Kapitein Turbot! Chase, ben jij dat? Ruff, net! Bedankt
voor deze rappe redding. Oh, hé, je kan horen. Maar help, ik ben wel mijn bril kwijt. Speciale bezorging. Goed gedaan, Zuma. Kapitein Turbold, hier heeft u uw bril terug. 1000-maal dank voor de hulp. Als je je bril laat vallen, belaf dan om hulp. De zon, hij begint te zakken. De enorme grotspin komt zo naar buiten. Wat moeten we doen? De Paw Patrol, we zijn gered. Oké, kapitein Turbold. Omdat u ondersteboven hangt, helpen we u eerst. Grijp er! En snel, voordat de enorme grotspin komt met zijn akelig, enge spinnengezicht. Pak mijn hoverboard vast, kapitein. Super redding, Rubble. Oké, pups, en dan nu François. Ik trek gewoon eerst uw been los. Rocky heeft hulp nodig. Rocky, vlieg naar de onderkant van het web en trek het hard omlaag. Doe ik. Wauw! En nu weet ik hoe een vogel zich voelt. Nu moet je nog naar een veilige plek. Joehoe, 1 Turbold hier. En de enorme godspin komt er bijna aan. Dat is beslist een substantiële schaduw. Ik moet dit kunnen. Wat vast, kapitein! Oh, kijk, het is de... Enorme rotspin! Ha, niet te geloven dat we bang waren voor dat schattige spinnetje. Oh, kijk die kleine spinnie-binnies nou. Alles is goed voorbereid, pups. We gaan echt een fantastische cowboydag vieren morgen. Ja, leuk. Volgens mij is daar iets aan de hand bij de biggen. Hé, ze slaapwandelt. Au, au, au. Ik bel maar gauw Paw Patrol. Bedankt, Rubble. Hoe is het met je voet? Beetje modderig, maar verder goed. Ze is hier, pups. Rubble, pak die hooibalen om haar mee op te vangen. Daar gaat ze! Chase, ze rijdt op Chickaletta en Oscar af. Ik ga al, Ryder. Sky, tijd voor een vliegredding. We moeten haar weghouden van de ramp totdat Sky er is. Chase, klim omhoog. Muurlopers! Burgemeester Goodway, stop! En hebbes! Oh, sorry. Heb ik iets gemist? Ik had zo'n mooie droom. Welkom in Avonturenbaai, Oscar. Goed, ik ga weer verder. Dag allemaal. We hebben een dorstige struisvogel om voor te zorgen. Daar ben je, Oscar. Waterkanon!
was een stuk rustiger toen hij op de auto zat en bij Chicaletta wilde komen. Of misschien wilde hij bij zijn knuffel komen. Oh, denk je dat hij gewoon zijn vriendje miste? Daar komen we zo achter. Hoi Oscar, volg mij maar. We zijn er bijna! Ben je in orde, Marshall? Ja, niks aan de hand. Maar dat was zo'n wilde rit dat ik misschien wat vlekken ben verloren. Oh, kijk! De ponies verwelkomen Oscar in de familie. Onze baby is eindelijk thuis. Bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. Wanneer je ons nodig hebt, dan... je om hulp. Dit ding is zo gaaf. Vroom, vroom. Vroom, vroom, vroom. Mijn raketmotor! Oh nee! Huh? Ik wil maar even snel de Paw Patrol. Hey, het komt allemaal goed hoor, jongens. Denk ik. Hou je goed vast. Deur van Danny X schiet de help! Pas op, Danny. Geen zorgen, ik ben Deur van Danny X! Oepsie, sorry, dat was niet de bedoeling. Of dat. Chase, red de wagen met je net. Ruff, net! Goed gedaan, Chase. Nu achter Alex aan. Ik roep extra hulp. Zuma, kom met je hovercraft naar de voet van de heuvel. Snel! Ga ik doen, Ridergast. Oh, de baai! Recht vooruit! Geen zorgen, kleine gast. Ik help je. Dit is zo tof! Te gek! Bedankt voor al je hulp, Ryder. Graag gedaan, Alex. Wanneer je ons nodig hebt, blaf dan om hulp. Motopups, klaar voor actie, Ryder, meneer? Op Chase na dan. Daarom zijn we hier. We moeten onze teamgenoot zoeken. We vinden hem. Ryder, mag ik ook helpen? Natuurlijk, Wildcat. Met jouw motorrijkunsten kun je ons helpen met zoeken in de smalle canyonspleten. Dank je, Ryder. Oké, Paw Patrol is niets te dol. Iedereen in orde? We zitten opgesloten. Haal ons er weer uit. Dat wil ik best doen, maar dat lukt niet zonder de andere motopups. Atjoe! Atjoe! Ik hoor het alweer. Volgens mij komt het hier vandaan. Woef! Schep! Wildcat! Kom maar niet te dichtbij, hoor. Ik wil je niet weer laten niezen. Het is niet jouw schuld, Wildcat. We blijven gewoon vrienden. Die pups vinden zichzelf zo goed. Maar als je zoiets gaafs bouwt als dit, dan redden we onszelf. En kunnen we lekker herrie schoppen. Kijk! Oh, ik bedoel... Oh. Chase, jij redt de piloot. Wildcat, jij redt de jet. Komt goed, Ryder. Miauw, automatische piloot. Wow! Oh. Ruff, net. Goed teamwork, jongens. Ik heb wel iets voor je tegen het niezen. Hey, zonder te niezen. Ik heb een hypoallergene filter toegevoegd die de allergie tegenhoudt als je de helm op hebt. Dank je, Ryder. Wanneer je nies voor problemen zorgt, dan hatsjoe, je om hulp. Welkom bij de avonturenbaai vogelspotwedstrijd. Ik ga zo stilletjes stijgen naar enorme hoogte en dan pak ik mijn camera. Sta klaar en spot!
blauwbuikscharrelaar. Oh, een nest. Een foto van de jonge fladderaar zou fantastisch zijn. Aha, ik heb een veel beter idee waarmee ik de wedstrijd kan winnen. Oh, ik moet de Paw Patrol bellen. Ik bungel hierboven, Paw Patrol. Wij helpen je zodat je verder kunt met je vogelspotwedstrijd. Ladder! Oké, kapitein Turbot. Klim omlaag. Mijn tenen kunnen niet bij de trap. Ik help je. Alles goed. Ook met de mamavogel. Het nest! Dat regelen wij wel, kapitein. Kom naar beneden. Rocky, we moeten iets vinden waarmee we een vogelnest kunnen maken. Weggooien? Tuurlijk niet. Het komt goed, kleine vogeltjes. Ik heb een fijn nieuw nestje voor jullie. Goed gedaan, Rocky. Nu moet het nest alleen nog naar een veilige plek. Daar misschien. Hou je vast, Rocky. Alsjeblieft, vogeltjes. Dit is jullie nieuwe huis. Volgens mij was dat blauwbuikscharrelaars voor dankjewel. De schermridders klaar voor actie, Ryder, meneer. We moeten Sweetie van Sparks afhalen. En de baan repareren. Dus voor deze missie wil ik... Sky. Deze ridderpup gaat vliegen. En Rocky. Groen is gaan. Oké, Ridderpups is niets te dol. Wat goed dat jullie zo snel terug zijn, beschermridders. Sky, heb je al iets gevonden? Tot nu toe geen draak en geen Sweetie. Blijf goed zoeken en meld je hier zodra je iets tegenkomt. Wat doen we met deze paal? Ik heb wel iets om het mee te maken in mijn wagen. Weggooien? Tuurlijk niet. Goed gedaan, Sir Rocky en Sir Rubble. Sky, heb je onze draak al gevonden? Ik zie Sparks. Maar hij is zo wild dat ik niet dichtbij genoeg kan komen om Sweetie te pakken. Probeer hem af te leiden, Sky. Mag ik die misschien even lenen? Dank je! Sparks, dit lijken wel 2 enorme marshmallows. Kom maar halen! Ik heb je! Oh, ja! Bedankt, Ryder en de beschermridders, voor het redden van het toernooi. Geen probleem, hoogheid. Wanneer een slechte ridder de boel verpest, belaf dan om hulp. Paw Patrol klaar voor actie, Ryder, meneer. Fijn dat jullie er zijn, pups. De onderzeeër van François kwam tegen een vrachtschip aan en zit nu vast. Dus voor deze missie wil ik... Sky. We gaan de lucht in! En zoomen. Ik duik erin! Oké, Paw Patrol is niets te dol. Sky, gooi de haak. Waf, haak! Waf, grijpen! Mooi, op 3. 1, 2, 3. Top! Oké, Zuma, maak maar los. Ryder, de onderzeeër heeft een gat in het vrachtschip gemaakt. Oh, maar hoe moet ik al dat vuilnis nu bij de recyclebedrijven krijgen? Chase, breng je werper. Kom maar aan, Ryder. Rocky, breng je recyclewagen. Kom maar naar het strand. We gaan naar boven, Zuma. Oké, Rocky. Upcycle dit plastic in 2 grote pontons en een reusachtige stofzuigerslang. Te gek! Je wagen heeft enorme booddrijvers.
Het afvallek zit ongeveer daar. Ik zie het, Ryder. Ruff, werper! Ik heb je werper geladen met balletjes kit, waarmee we het gat kunnen dichten. De kit is uit gaan zetten en heeft het gat gedicht. Dus Rocky, pak je stofzuiger en zuig de boel schoon. Oké, ik begin hierboven. Heel erg merci voor de redding. Graag gedaan. Wanneer je in diepe zeenood zit, blaf dan om hulp. Paw Patrol, klaar voor actie, Ryder, meneer? Het gaat om de avonturen bij spelen. Alle medailles zijn verdwenen. Dat klinkt als een groot mysterie. Deze missie vraagt om serieus detectivewerk. Dus ik wil een team met de allerbeste politiepups, geleid door onze expert, Chase. Komt in orde. Paw Patrol is niets te doen. Oh, Ryder, je moet die medailles terugvinden. Rocky, scan de grond hier en zoek naar sporen. Zal ik doen. Hier is geen enkel spoor te zien. Is er bij jou iets te zien, Marshall? Alleen wat bloemblaadjes rond de medaillehouder. Ik heb wat gevonden. Ik denk dat je hierheen moet komen. Kijk daar eens, waar de gouden medaille hoort. Kattenhaar. Maar er zijn geen kattensporen in het zand. Omdat ze iets gebruiken wat woest door de lucht en de blaadjes van de bloemen afhakt. Maar hoe krijgen we die vliegende kittenbandieten te pakken? Ik heb een plan. Ga die medailles pakken. Stop, in de naam van de poot. Geef me die medailles. Nee, ze zijn allemaal van mij. Mij! We moeten burgemeester Hamdinger redden. Sky, hou de burgemeester in zicht. Begrepen. Zo te zien vliegt hij richting de cactuskloof. Ruff, net. Perfect. Nu wil ik mijn medailles weer terug. Sorry, burgemeester. Die gaan naar de avonturen bij spelen. Oh, bedankt, Chase en de Paw Patrol. Graag gedaan. Wanneer je medailles verdwijnen, blaf dan om hulp. Kijk de hele aflevering van Paw Patrol op Nickelodeon.